Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Joep met optredens van onder oren Robbie Valentine, Soulman en Sikke. Pieter Wilkes, Steven Jansen en de Amerikaanse dichter S.A. Griffin te gast.
Ja, toffe band. Vlien Wieke wint hier te gast en we hier nog een nummer lezen. Dat wil ik toch absoluut nog even hoe je hem tonen. Moldstone. Fantastische rockmuziek en echt wel op een absoluut heeg niveau. Leuk dat je erbij bent bij deze nieuwe aflevering van Noorderwien Live. Dat we van de weekend toch wel best bijzonder bezoek hier. Hij heet S.A. Griffin. Dus dik in een zantig in Tusken. Hij is acteur, onder andere met Clint Eastwood werken in de serie Dexter. Maar zijn schroewerij, zijn gedichten, dat vindt hij eigenlijk het allerbelangrijkste. Ik ga hem vragen om op de bank 3 gedichten voor u te dragen. S.A. Griffin in Noorderwien Live. The burning of the poem. Poetry is a fire. Poets are firemen running towards the fire. We are the fire. There is no escape or any need to. Poetry, like fire, is elemental. And so we breathe and burn the ecstasy of the fire. Truck, a guitar and long black hair. No luck with picking up, 'cause the girls in town didn't care. He had a pig farm, a crazy family, a wicked dog who'd kill and attack. He was a rock star in his fantasy, wanted to leave and never come back. Don't stop keeping your dreams alive. No, you can't give up on a miracle. Come start, leave all your fears behind. No, we ain't got time for the cynical. Don't give up on a miracle. Chuck stuck feeling all fucked up. His life sucked, but nobody cared. He made plans, gonna take a chance to get the hell out of there. He sold the big farm, ditched the family, and used the cash on studio time. He blew them socks off, got a record deal, went on the road and never came back. Don't stop keeping your dreams alive. No, you can't give up on a miracle. Come start, leave all your fears behind. No, we ain't got time for the cynical. Don't give up on a miracle. Don't stop keeping your dreams alive. No, you can't give up on a miracle. Come start, leave all your fears behind. No, we ain't got time for the cynical. Don't stop keeping your dreams alive. No, you can't give up on a miracle. Come start, leave all your fears behind. No, we ain't got time for the cynical. Don't stop keeping your dreams alive. No, you can't give up on a miracle. Come start, leave all your fears behind. No, we ain't got time for the cynical. Don't give up on a miracle. Ja, maar het begin van het programma. Robbie Valentine. Natuurlijk grut worden in de jaren 90, maar
Hij maakt nog steeds fantastische muziek. Dat Jam No leven live in de studio. Maakt nog steeds fantastische platen. En we praten straks ook nog even een piepvol met hem. Daarvoor S.A. Griffin. Bijzonder verhaal. Een dichter en acteur. Het ooit met Clint Eastwood werken. Hij had in de serie Dexter meedien. Maar nu al jaren op een paard als spoken word artiest. En dichter eigenlijk uit L.A., Amerika. Bijzonder man en bijzonder om hem in ieder geval te gast te hebben. Jij zit van de week op de bank met 2 oren dichters hier uit deze provincie. Lubbe-Jan de Vries en Alwin van der Toren. Straks krijgen we nog meer gedichten van deze Amerikaanse poet. Wij praten over het Warren Sea Jazz Festival. Ik zit maar een beetje internationaal, want daar staan weer fantastische artiesten. Voor de tweede keer op Riegen wordt het weer in Haas houden. Zo'n 8 en 9 juni. Rob, Max, welkom in ieder geval. Welkom in de studio. Okay. Is het Warren Sea Festival of is het Warren Sea? Maak het wat internationaler. Meidje, hoe zit het Het is daar? het Warren Sea Jazz Festival. Dat Ja, is de ja. officiële naam. Ja. En we zijn internationaal natuurlijk. Hè. De Warren Sea is ook een internationaal gebied. Ja. Dus vandaar dat we die naam hebben gekozen. Ja. Dus het is een prachtige plek waar we zitten natuurlijk. Hè. Ook echt aan de rand van de Waddenzee. Ja, wat wil je nou nog meer? Ja. Ja, want Flint Dierheim eigenlijk al weer alles een beetje heropstart. Wie er logisch vervolg dat je een deel 2 mei seizoen? Eigenlijk wel, want vorig jaar was het behoorlijk succesvol. En zelfs voor ons was het verrassend hoe succesvol het was. Dus wij waren vol goede moed om weer een jaar aan vast te plakken. Ja. Met een prachtig nieuw programma. Ja, geef aan hoe praten. Even jazz in Haas. Leeft het een beetje? Sinds vorig jaar weer. Ja, hè? precies. Ja, dat moet maar een beetje opport worden. Ja. En het gaat de goede kant op. Er gebeuren wel wat meer dingen. En we hebben natuurlijk nog de traditionele jazz hebben we, nog steeds in het herenlogement zit dat. En ja, er zijn nog wat meer initiatieven, ook komende initiatieven. Dus er gebeurt wel weer wat meer hoor. Ja. Haas, de perfecte plek ervoor dus. Ja, je zit onder de Waddenzee, hè? Maar... Harlingen Jazz City, hè? Zo promoten we het eigenlijk. Want het loopt eigenlijk het hele jaar door. Hè, net wat Rob zei, in de winter hebben we natuurlijk het Centrum Traditionele Jazz met de traditionele concerten. We hebben de visserijdagen waar een jazzmiddag in zit. We hebben de Blues Night nog altijd ergens in november. En we hebben het Warren Sea Jazz Festival waar natuurlijk ook weer wat concerten nog omheen zitten. Dus de jazz leeft echt weer in Harlingen. Ja. Nou, ik heb het idee dat ik weer wat wint om populariteit, hè, qua smaak. Het gaat altijd wat op en down natuurlijk, maar de jazz komt weer een beetje omheen, heb ik het idee. Klopt, en je ziet het ook dat weer veel jongere mensen weer teruggrijpen op die jazz. Hè. Ik bedoel, we hebben net de hip-hop gehad die 50 jaar bestaat, maar daar zitten natuurlijk ook ingangen in de jazz in. En dat wordt nu ook weer opgepikt. Je ziet nu weer jonge mensen ontstaan, komen die de jazz weer oppikken en daar ook hun eigen ding weer mee doen. En dat is natuurlijk heel interessant. Jazz is eigenlijk een hele grote paraplu waar van alles onder hangt. Nou ja, het feestje is in ieder geval weer daar. Ja, mijn belang vergaderen over programmering, hoe zit het eigenlijk? Nou, naar aanleiding van vorig jaar dat het zo succesvol was, bieden artiesten zich ook echt aan. Je gaat voor wat namen maken dus. Ja, het wordt echt wat makkelijker gemaakt. Ja. En we krijgen meer aanbod dan we aan kunnen eigenlijk. Dus dat gaat hartstikke goed. Ja. In de jazz zitten al je subgenres en verschillen natuurlijk. Klopt. Hoe hij hem toen pakt in die zin inhoudelijk? Van juist breed mogelijk of juist een paar genres eruit pikken? Nee, we proberen het wel zo breed mogelijk te doen hoor. En dus van jong naar oud ook. Hè. We hebben echt oude grote sterren hebben. Erik Ineke bijvoorbeeld, dat is in de jazzwereld echt een wereldberoemde jazzdrum die met alle grote der aarde heeft gespeeld. Maar we hebben bijvoorbeeld ook een zangeres als Koosje. Zij is, wat zal ze zijn, 22? Ja. En die gaat nu de wereld veroveren. En die speelt wat meer pop, jazz, Neo-soul, dat is echt een mix van die een eigen stijl die ze ontwikkeld heeft. Hè. Er zit wat folk in, er zit neo-soul in en ook jazz. Maar met hele eigen harmonieën en een geweldige stem. Ja, echt een pure crossover. Ja, precies. Maar dat jettertje waar ik heel wat bij precies, natuurlijk. en die is dan nu alweer op het niveau dat bijvoorbeeld een Gregory Porter al heeft gezegd, nou, ik wil wel eens een keer wat met jou gaan doen. Dus dat zegt wel wat het niveau is. Ja, en nou nog haalbaar dus van een festival zoals Jammers. Zeker. Nou ja, we willen dat in ieder geval laten zien. We willen gewoon die verschillen laten zien. Hè. We willen zo breed mogelijk programmeren. En de mix van wat er al is en wat zich ook nog wel ontwikkelt. Maar ook het nieuwe willen we laten zien. Om ook een zo breed mogelijk publiek te trekken. Ja. Maar ook om het oude publiek kennis te laten maken met het nieuwe. Die mix moet er eigenlijk in zitten. Wat heb je verder nog? Mij even reclame, schaamteloos. Nou, we beginnen natuurlijk met Dick de Graaf. 40 jaar in het vak, saxofonist. Heeft de Edison Oeuvreprijs gekregen vorig jaar.
Daar toert hij mee. En met dat programma rond die Oeuvreprijs staat hij ook op het Noordzee. Bij ons op het Waddenzee Jazz, maar daar staat hij ook mee op het Noordzee. Maar eerst bij ons, hè, het Noordzee is pas de afterparty. Oh, dat vind ik wel een goed motto. Ga Dus, door. ja, precies. Nou, en dan hebben we Koosje, waar we het dus net al over hadden. En we eindigen de vrijdagavond met Erik Ineke met Tineke Posma. En daar spelen ze het Charlie Parker-programma. Wat Tineke natuurlijk op een hele eigen manier invult met haar eigen geluid en haar eigen intonatie. En ja, dat wordt een geweldig slot van de vrijdagavond. Ja. En fantastische muzikanten van origine Ja. van Heerenveen. Dus Frieske roots in dat Ja, opzicht. precies. Hoe de hele wereld speelt het zien we. Het is Ja. hartstikke mooi dat je Tineke erbij had. Waar heb je nog meer? Nou, dan hebben we de zaterdag beginnen we 's middags al. En ik weet niet eens wat we allemaal hebben. Het is zoveel. We hebben ook een buitenpodium dit Kijk. jaar. Dus als binnen een concert afgelopen is, dan hebben we buiten talentvolle Nederlandse bands die daar, waaronder Laura Koistra, die heeft laatst nog hier met Johan Veldhuis gespeeld. Dus die moeten de mensen kennen. Ja. Wat hebben we nog meer? We eindigen bijvoorbeeld met Waan op zaterdagavond. En dat is een soort elektronische soul-jazz-achtige toestand. Zij combineren jazz en dance. Zoals dat in de jaren 90 een beetje ontstaan is. Hè, wat ze toen de nu jazz noemden. En daar ontstaat een hele specifieke groove uit. En daar hebben zij weer nieuw leven in geblazen. En dat ook met veel elektronica. Maar ook hele mooie melodische jazz. Want Bart Wiets is een saxofonist. Emiel Rijthoven. Zij vormen samen de band met nog 2 gasten. Dat is een toetsenist, maar ook, die werkt ook heel veel met elektronica. En dat geeft een hele mooie sfeer. En zo eindigen we dus de zaterdagavond. Ja, en als dan de zon ondergaat in de Waddenzee en je hoort die mooie melodieën. Ja, wat wil je nog meer? Als je daar dan zit, dat is geweldig. Priceless. Oh, absoluut. Heerlijk, heerlijk. Alles in op een rijtje. Hoe laat begint het? De Vreeds? Vrijdag begint het om... weet ik veel, 7 uur. 7 uur. 7 uur. Maar we hebben ook de zondag erbij genomen. Voor de jeugd. Talentvolle jeugd die krijgt zondag de kans om op het grote podium te spelen bij ons. En daar Ja, en hebben we- waar is het al, je qua locatie? Entrepotgebouw op de Dokkade in Harlingen. En we hebben op de zondag ook echt iets bijzonders staan, de jeugd. Daar hebben we de Rolo staan. De Floris en Anne-Mijn Rol, die hier uit Friesland komen. En die komen dus ook met een band. Die komen dus bijvoorbeeld met Tobias Nijboer, de bassist van Fuse. Die komt dus gewoon met hun meespelen op vrijdagmiddag of zondagmiddag in Harlingen. Dat is geweldig natuurlijk. Mooi feestje. Dus. Ja, dat wordt geweldig. Fantastisch. Goed, jongens. Dus. Alvast succes. Net stenen maar daarheen. Haas dus verslaan in het teken van het Waddenzee Jazz Festival. 3 dagen lang. Fantastische jazz. Jong oud, alles bij elkaar. Zo even op een site. Er is een site, neem ik aan. waddenseejazz.nl. Zo. Helemaal in Moet ik nog koor. één keer doen? Je hebt Vind gewoon ik een leuk. jazzgroepje beginnen. Net stenen maar daarheen. Goed, dan kijk ik ze van Stefan Jansen. Dat is een Zuid-Afrikaanse singer-songwriter. Hij is weer op een paard in Nederland. Live in Orwien. Bella was een meisje van die plaats geweest. Bella met hart van zilver. Bella het die boek van God gelees. Toe die lewe vir Bella wou breek. Het die Here vir Bella gewys waar het is om veilig te wees. Bella was die blom in die oggend. Bella was die maan in die aand. Bella kon die lach uit stilte bring. Toe sy die lied van twyfel sing. Het die Here vir Bella gewys dat die waarheid lig terug kan bring. Ons Vader wat woon in die hemel, waar ook al die wind ons heen dra, gee ons vandag ons dagse brood en môre weer 'n kans om te verstaan. Bella was 'n kleur in die reënboog. Bella met hart van blou. Maar Bella moes haarself een keer verloor. Laat die onreg haar verloon. Toe die Here vir Bella
geweest dat zij in beloftes kan geloven. Ons Vader wat woont in die hemel, waar ook al die wind ons heen draagt, gee dat ons meer soos jou dochter sal wees. Nie uit verdienste nie, maar alleen uit genade. Ons Vader wat woont in die hemel, waar ook al die wind ons heen draagt, gee dat ons meer soos jou dochter sal wees. Nie uit verdienste nie, maar alleen uit genade. Bella. Hij is weer op een paard dus. En de naam is Stefan Jansen. Bij mij alle heren uit Friesland. Wij. Je bent al 30 jaar onderwijs. Met een prachtig koor, prachtige muziek. Zomaar en sikker. Want het staat echt wel voor kwaliteit, mooie optredens. En ze hebben een 30 jaar historie intussen. Ja, zeker. Dat gaat rap. Ja, nou ja, het vlucht voorbij inderdaad, ja. Met welk idee ben je mooi begonnen? Nou, ik wie dirigent van een koorke en er zitten wat mannen bij. En op dat stuit wie de Shantykoren heel erg in opkomst. Nou hiek daar net zo heel volle mooi. Want ik kwam zelf een beetje meer uit de klassieke koorwereld. En toen dacht ik al, als ik nou eens een beetje op niveau jongen ken, maar een meerstemmige mannengroep, dan zou ik dat heel mooi vinden. En ik heb die man van mijn groep om me heen verzamelen. Dat wat meestal uit Warkum eromheen. Daar zetel we oorspronkelijk. En nou ja, zo ben ik, en dan kom je automatisch op bij Crosby, Stills Nash en de Eagles uit. Want ja, ik wil het net altijd klassiek, maar er zitten wel eens wat elementen, klassieke elementen in. Maar over het algemeen heb ik het toch in de meerstemmige popmuziek zat. En ik dacht, doen we dat nog steeds. Ja, mooi toch? Ja, het verveelt nooit. Waar komt er dan bij? Nou, ik heb nou zuur verkregen, nou 30 jaar van die gasten hier het echte verhaal van Zomer en zeker je het. Oh, dat is wel mooi. Ja, ik vertel het net trouwens. Nee, dat... Wij zien er altijd van, de Frieske equivalent van Jan en Alleman. We horen een, Ja. een soort van soortjongeregel. Ja, mooi verhaal. Ja. Je bent heel serieus. Je pakt het best wel professioneel om. Maar uiteindelijk toch gewoon van de lol bij elkaar komen. Lekker oefenen en noem eens uit kiezen. Ja, eigenlijk wij gaan alle keer wat met meerstemmige muziek. Dat is één ding. En wij pakken inderdaad, zeg maar, als het gaat om de kwaliteit van de muziek. En waar we wel of net tevreden hoe binnen, daar repeteren we echt stevig op. Maar dat gaat wel in een sfeer van tussen 8 en Jochem. We praten we eerst de thuisstand in de wereld in de repetitie. En voor we echt beginnen, dan is het niet al genoeg. Maar dan Het speelt wel jongens onder elkaar. Zij is. Maar dan zetten we wat trots dat een oerdersjaar om. Dus we zijn dan echt met de muziek bezig om onder leiding van Sieben en ik de finesses aan te pakken. Ja, maar dat straal je me wel uit. Dus het gaat bij hem wel echt om de details. Ja, nou ja, goed. Er was het in een live setting was het goed doen. Ja. En eigenlijk was het meestal verrassen. Want als wij op het podium komen, dan doen we dat eigenlijk nooit in een hele formele setting of opkomst. Dan gaan we daar stingen en dan begint het wat. En wij willen eigenlijk het meestal verrast binnen van blikskaters. Hier is wel wat gebeurd. Ja. En daarvan mag je wel repeteren. Ja. Absoluut. Spannend altijd nog? Live optreden? Of valt het wat daar? Nou, hij is net meer. Nee, hè? Nee. Gezonde spanning. Toen heeft dus weer Mike wel vaker hier gewoon, dus je bent al een mooi set onderwijzer. Ja, maar sommigen houden er altijd hun nog les van, hè? Van, ik krijg de kriebels. Ja, er zijn altijd momenten natuurlijk. Als wat kop in de zaal heeft dit wat familiair binnen. Ja, dan komt het tel wat dichtbij, hè? Nou, ja, dan wordt het een beetje, hè? Maar oors, nee, dan gaat het. Je wordt droog het rood lood, hè? Dus dat gaat best. Dat scheelt. Dat scheelt een stuk als alleen op een podium stiest, om maar een heel iets ensemble ziet, of als met zijn eigen best. We vangen elkaar op, dat weet ik van, nou dat weet je eigenlijk, ik onbewust wel. Dus als ik wat in wat minder bestemd is, dan denk je van, nou oké, we scharrelen er wel trommes in al. Dat is wel prettig, hè? Is het bot ziek in? Ik bedoel, je kiest een nummer uit en dan geeft een proces in haast. Hè? Van, nou, waar jong wat? Ja, nou, wat doen we? Welk tempo? Waar geven we het wat aanpassen? Ben dat ingewikkelde verhaal of valt het wat daar? Nou, het algemeen wie het hem haast vanzelf. Ze staren jongens. Het scroelt zichzelf een beetje. Nou, de stemverdeling is voor mij al heel gauw duidelijk. De arrangementen die besteden of die maakt zichzelf.
En dan die ik en ik zong het ik zelf in op mijn sporenrecorder. Dus dan jij ik al als het klopt. En dan mag ik nog even met deze stem doen. En dan wies hem al vrij gauw uit of de nummer echt klopt of net. En soms dan past het net. En dan denk je van ik leed het los, we bedenken wat oors. Er is genoeg muziek in de wereld. Dus dan richt je ergens oors op. Maar dat bloedt gewoon een heel interessant proces. Want ja, een noemersverhoring in de tussentijd soms ik nog wel weer. Als dat soms de eerste weer waarom jij is, dan denk je, oké, dat is al, daar is al het nodig in verhoren. En we hebben natuurlijk een heel soort routine met optredens. En dat is gewoon ook heel prettig. Dat is ook goed voor de timing, hè? Want je weet op een gegeven moment van, oh ja, dat zat over het. En zat over het ik altijd. En dat jouwt een bepaalde reis. En daarom vandaar dat die senior de nervositeit iedereen uit net samen meer. Want je weet dat je weet wat je dwaan moet. Wat misschien wel grappig is om te vertellen, is dat Sibeni had dan op een moment, ik wil duidelijk een idee van, nou dit wordt hem op dit moment net. En dan zitten we geestje en dan laten we mensen koffie in de thuis rotje. Ja. En dan wordt er Sanon dan ineens weer uit de thuis halen en ineens valt het dan toch op zijn plek. Ja. En dan kan er een optreden mee. Dus dat is ook wel mooi. Even bezinkeleren. Wat ben je plan? Gewoon lekker optreden, trok in? Dat is eigenlijk het voornaamste plan. En we hopen dat de corona het dus wel een beetje paard spelen. We hopen echt dat het weer een beetje onlukt. En dat we wel eens wat vaker op paard kennen. Want dat is het leukste wat er is. No? Ik me voorstellen. Ja. Onder onze studio en waan want. Ik let ze net geen. We worden ze live jaren. Zomaar een sikker. In orde weer live. Don't think sorry's easily said. Don't try turning tables instead. You've taken lots of chances before, but I ain't gonna give any more. Don't ask me, that's how it goes, 'cause part of me knows what you're thinking. Don't say words you're gonna regret. Don't let the fire rush through your head. I've heard the accusation before, and I ain't gonna take any more. Believe me, the sun in your eyes makes some of the lies worth believing. I am the eye in the sky looking at you. I can read your mind. I am the maker of rules, dealing with fools. I can cheat you blind, and I don't need to see anymore to know that I can read your mind. I can read your mind. Don't leave false illusions behind. Don't cry, I ain't changing my mind. So find another fool
I looked over Jordan, and what did I see? Coming for to carry me home. I saw a band of angels coming after me, coming for to carry me home. Why don't you swing? Swing down, sweet chariot, stop and let me ride. Swing down, chariot, stop and let me ride. Rock me, Lord, calm and easy. Well, I got a home on the other side. Why don't you swing? Swing down, sweet chariot, stop and let me ride. Swing down, chariot, stop and let me ride. Rock me, Lord, calm and easy. Well, I got a home on the other side. I'm gonna ride the chariot in the morning, Lord. I'm gonna Ride the chariot in the morning, Lord. I'm getting ready for the judgment day. My Lord, my Lord. I'm gonna ride the chariot in the morning, Lord. I'm gonna Ride the chariot in the morning, Lord. I'm getting ready for the judgment day. My Lord, my Lord. Ready, my brother. Oh yeah. Are you ready for the journey? Oh yeah. Jesus. Oh yes. I'm waiting for the chariot 'cause I'm ready to go. Why don't you swing? Swing down, sweet chariot, stop and let me ride. Swing down, chariot, stop and let me ride. Rock me, Lord, calm and easy. Well, I got a home on the other side. Why don't you swing? Swing down, sweet chariot, stop and let me ride. Swing down, chariot, stop and let me ride. Rock me, Lord, calm and easy. Well, I got a home on the other side. You know that I got a home on the other side. Hier best intussen onderwijs. Zomaar zeker. Wat een fantastisch score. Geweldige muzikanten. En ik moet zeggen, elke keer verrassen ze je weer als ze staan op te treden. Ja, een van de fans eigenlijk hier in de studio zitten. Die zelf intussen 24 jaar onderwijs is in zijn leven. Gerard Nijborg, mooi dat je er bent. Welkom. Ja, dankjewel. Ja. Wat ook, vertel eens mij correct. Toen was dat bij de eerste optreden van Zomaar zeker? Ja, toen zit ik in de groep Lierlied. En toen zitten we bij... in de werf van Roelof in Warkum deden we een stik. We deden altijd, maar het strandrace deden we altijd van alles. En de hekken voor het eerst. Dus ja, dat is erg leuk. Ja. Wie werd echt onder de indruk toen. Dat is het cirkeltje Ik ben waarom. zijn laatst weer een keer Sjoen in de skiersteens, verleden hier. Dus ja, prima. Leuk mensen nog, met die 24 jaar. Ja, dank wel, gewoon terug in. Hoe viel dat? Veel krijg zoals Willem, ja. Ja? 28 zit ik altijd, hè. Dat blow ik. Maar de knibbels krijg je nog net? Nou, die knibbel die is een keer kapot geweest. Dus dat gaat heel lastig. Maar het gaat goed. Het gaat prima. Ja, het gaat hartstikke mooi. Van die 24 jaar, hoe lang hast jij nog van muziceerd? Ik ben ik ben heel vroeg begonnen. Een beetje gitaar pielen enzovoort. Maar ik ben heel verlegen jonkie, dus ik dwarde nooit. En ik ben op mijn 33e ben ik in de groep Kalis teruggekomen. En Dat wie het eerste wapenfeit is. dat wie het eerst, ja, hebben 24 ideeën. Maar daarvoor toen ze altijd wel onder. Ja, en wat mensen kunnen ompielen. En een vriend van mij, wie een vriend van Klaas de Jong. En daar pielde ik dan ook wel eens mee op jeetjes enzovoort. En, nou ja, zo ging dat. En ik wil altijd,
verrukt van muziek. Dat is... Nou, dat is nog. Ben ik nog steeds, ja. En dan ben je rek, want er komt wel wat aardigs, iets neskerigs zoen. Maar Gerard Company, Ja. mag ik er even bijnemen. Gort en Jesse, nou ja, lees maar even uit. God. God, ja, sorry. God, ja. ja. Maar ook dat het wat deftiger is. Ja, nou nee, goed net, want die man die heet Gordon Lightfoot. En dat is een van mijn grote favorieten, wie dat. En weet dat nog steeds. Hij is vriend hier verstaan. 84 weer leuk. En ik jette van voor het eerst van die man toen ik zo'n jonkje weer. Toen waren wij in de beurs in Ljouwen te douchen. Dat heel vroeger. En daar trad Lenny Koer op toen het tijd. En die zong een nummer van Gordon Lightfoot. Ik denk, if you could read my mind, of zo wat. En toen ben ik direct naar de platenwinkel gestapt. En toen heb ik The Way I Feel kocht, die LP, die heb ik nog steeds. Dus, en zo is het een beetje begonnen. En dat is Gordon Lightfoot, dat is de ene persoon. En dat zit eigenlijk heel fier af van mijn normale repertoire, wat ik doe. En het is levensmuziek en dan hoor ik wel van levensmuziek, maar het is buiten mijn comfortzone. En dus het is voor mij een hele tour om dat te doen in een uitdaging. En daarnaast zie ik Jesse Winchester natuurlijk. En Jesse Winchester, daar ben ik in 1971. Heb ik voor het eerst een LP gekocht. 3rd Down, 110 to Go. Dat wie een LP. En ik heb vanmiddag nog even opgezocht van wat dat nou betekent. Want daar ben ik nooit helemaal goed achterkomen. Maar Jesse Winchester, dat wie een knaap uit het zuiden van Amerika. En die had op een gegeven moment is hij naar Canada vlucht toen hij naar de Vietnamoorlog veldje moest. Daar hield hij geen nog in. En nou ja, hij is pas later weer omgekomen. En dat was zijn tweede LP, Third Down 110 to Go. En dat betekent dus, er hast in het American football, dan hast een field dat is 100 yards lang. En dan Downs daarin, ik ken die spelregels net helemaal uitlezen, maar het betekent dus iets, 110 to go. Het field is maar 100, dus het wordt nooit wat met mij. Dat was eigenlijk het verhaal van Jesse Winchester. En dat was een geweldige LP en ja, ik werd ook verkocht. Dus ja, dat altijd leren van hem jongt. En een geweldige entertainer. Vierst vroeg verstaan, 69. En ik heb hem oorlijk voor zijn deel, heb ik hem nog ontmoet in Utrecht. Hij had daar nog spelen. En ik ben helemaal onder indruk. Ik heb een gesprek met hem gehad en had er wat cd's steken natuurlijk. Ja, ik ben altijd een beetje verliefd op die man. Het kerst hem nergens mij vergelijken. Goeie vriend van Elvis Costello bijvoorbeeld. En, ja. Maar goed, deze beide heren Brixel, waarom? In één vaststelling. Maar Gerard Company. Maar dan horen we vestjes van de beiden dus. En de vertelstuk nog wat bij? Ja, ik ben verhalen heb verzameld over hun. Wat komische dingen. En hoe de lieden tot stand komen binnen. En wij doen voor de pauze wij Jesse Winchester. Want ik ken ze eigenlijk net mixen. Ja, het ken wel, maar maar leuwen net. En na de pauze doen we dan Gordon Lightfoot. En we doen het op uw eigen manier. Want ik had dus zowat de hele collectie van Jesse Winchester op cd en ik op LP. En die jongen die zongt het steeds weer oors. Die noemen ze. Nou, zo doen wij het doen het op uw eigen manier. Sommigen, dat zit heel dicht bij hun. Maar het gaat om het gevoel van die muziek, om dat te verklanken. En Jesse Winchester krijgt wat oors dan Lightfoot. Die maakt hele mooie sfeertekeningen over het lawn. En ja, echt mooie liedjes zoals in band. Heel lieds al jaar. Dus ja, lekker. Meisje Fjouwen doen we dat. Maar is nieuwe bassist erbij. En dat gaat helemaal goed. Wanneer? Waar? Hoe laat? Eerste keer 1 juni. Bij Bob de Boer. Theater van Bob de Boer. In Quaim. In Quaim, zaten jongen. En om 8 uur begint het. En ja... hopelijk mijn vervolg dus. Ja, we hebben alweer 4 optreden staan. Ja? Dus in de Bres gaan we, als we in de skierstens ben we boekt in Mem en Frieske Grieten in Reetjerk, ja, overal. We blijven volgen. En nogmaals, ook wens ik me een prachtig mooie 24 hier. Ja. En blijf er ook in, succes. Blijf fit, blijf scherp. Op een vader ben ik echt nog trouwd, hè? Nou. Maar wordt in, dus ja, dat is...
Dus we hebben een feest hier, zeg maar. Een happy man. Ja, helemaal. Ja, een leuke man op een bank hier. Leuk dat je er wist. Gerrit Nijbos, nogmaals. Maar Gerrit, dan kom je dus in juni kwam je. En daarna nog de hele provincie terug, om het zo maar zo te drukken. Gord en Jesse, spreek ik het nog goed uit. De vestjes dus van die beide muzikanten. Gaan wij terug. Maar een man die van de week bij mij ook op de bank ziet, Gerrit. Te gerren mijn oren. 2 oren dichters hier uit Friesland wij. Alwin en Lubert Jan. En hier toe S.A. Griffin. Komt uit Los Angeles. Is een acteur. Had ooit met Clint Eastwood werken. Ziet in de serie Dexter. Maar hij had een cv om uitzien te zeggen. Maar als hij hem vraagt, wat best nou echt? Dan zei hij, ik ben een dichter. En dat deed hij bij mij hier op de bank. Met een Amerikaans gedicht. S.A. Griffin. I choose not to believe in war, holy or not. If I were Christ, I would be a drink of water. If I were Buddha, I would gladly kill myself in the garden of your eyes forever. If I were Muhammad, Mecca would be the journey in your touch. If I were a Jew, the Holy Land would be the covenant of my blood, singing Hosanna in your veins. If I were an atheist, I would call your every footfall God, leaving footprints in the moment. Een gedicht van S.A. Griffin. Komt in Amerika bij on tour, om het zo maar eens even uit te drukken. Hij had een prode bundels intussen al uitgebracht, waaronder deze onder oren. En een bijzonder man, een bijzonder verhaal. En een man die het in ieder geval van mooie teksten hoort. Kijk, ik van deze beide heren die je bij me zitten. Pieter Welkens, kennen we natuurlijk al hier als troubadour hier in Friesland. En Nijsem is dit Stefan Jansen, die komt uit Zuid-Afrika. Wij is weer on tour in Europa. Hij is hier al een keer eerder geweest. En begin even met Stefan. Hoe is het bij jou? Dat gaat baie goed met mij. Ja, hè? Dank je Willem, heel goed. En je hebt Pieter getroffen. Nou ja, jullie kennen elkaar wel, maar ook met een nieuw nummer, hè? Ja, dit is... Ek en Pieter ken mekaar al 2 jaar, plus minus 2 jaar, maar dit is hoogtyd. Die tyd het gekom dat ons moet saamwerk en het ons besluit om hierdie liedjie saam te skryf. If I'm not understanding incorrectly, it's a world first. Eerste keer dat Afrikaans en Fries in dieselfde liedjie verskyn. Is dat mooi, hè? Groot voorreg. Dankie Pieter. Pieter draait alleen mij, maar dan had maar weer even een primeur. Ja, nou ja, dat is wel mooi. Ja, Je kent elkaar al even een tijdje dus. ja 2 jaar waarom, 3 jaar waarom hebben we elkaar getroffen. Toen spelen ik in Heeg en daar spelen Stefan ik. Boetendoor, mooi korps van Heeg. Mijn Verbeek stier ervoor en die vragen mij door van, er komt ik een Zuid-Afrikaan en ik kist ik een versje mooi doen. Nou ja, ik zei, wat voor versje dan? Ja. Dat stuurde mij meer het op. Nou, dat vind ik wel aardig pittig. Dus, maar dat versje ik doe wel instudeerd. En dat was ons eerste duet eens, maar dat was een versje van Stefan. Ja. En daarna hebben we eigenlijk heel het contact gehouden. En Stefan had dus dat hier door ik in het voorprogramma staan, mijn Friese Kanen. Maar het klikte dus wel. Ja. Nou ja, ik vind Stefan hartstikke goed bezig. Goede versjes, maakt er goede teksten. En dat past wel. Ja. On tour, wat ga je allemaal doen? Ek is op toer deur Nederland, 1 of 2 shows in België, maar dit is 'n egte Benelux tour. Ek het plus minus 30 optredes in 50 dae. Kijk, echt aan de bak dus. Hey, we have to work hard. Hey, coming from Africa, you make it have to happen. Yeah. Make it happen. Maar ja, ek voel baie geliefd in Nederland. Ek sing my moedertong Afrikaans en die mense reageer heel goed. Hulle hou van my verhale, van my storie. Ek is baie lief vir Nederland. Dankie vir julle almal vir julle liefde en ondersteuning. En dit is nie die laaste keer dat ek hier is nie. Nee, kom maar weer. Gewoon altijd hier ook komen, hoor. Ik zag dat je een nieuwe release had. Ja, ek het gisteroggend, 23 Mei, het een van my nuutste liedjies met die naam Bella. Is 'n liedjie oor echt Suid-Afrikaanse meisje. En haar pa is dominee van die dorp en die liedjie gaan oor die mooi groot word waar die lewe vir Bella uitgedaag het. En so baie mooi verhaal. Ek gaan hom vir hulle speel ook. Okay. Ik ga hem spelen vandaag. Ja, mooi man, Stefan Jansen. En Pieter Welkens daaraan, gissen dat noemen mensen beiden ervan. Hoe lang heb je nou heel kwart ons skreun, denk ik, hè? Ja, het is nog zo vast als wat. Ja. Nou ja, zo Stefan hier trouwens al skreun in Zuid-Afrika. En dat hoorde daar, mooi internet,
het stelt niets meer voor nu. Dus we hebben het wat heen en weer stuurd. Maar ik heb eigenlijk alleen nog de Friese tekst. Het is een oorzetting, een letterlijke oorzetting van de originele Zuid-Afrikaanse tekst. Dus Mooie taal, hè? Ja, ik moet graag leren, ja. Maar ja, ik ben sowieso altijd geïnteresseerd geweest in taaltjes en dialecten en zo. Dat heb ik altijd wel mooi gevonden, nieuwsgierig gevonden. Goed. Hoe heet het? Wat is de titel? Dis 'n dubbeltitel, Afrikaans/Fries. Afrikaans is dit die reis van de muzikant en in Fries is dit die reis van een muzikant. Ja, kind of the same thing. Maar it's about the journey of a musician en hoe ek en Pieter en ons loopbane. Ek is 'n jong beginner muzikant en Pieter is iets wat hy hou nie daarvan as ek dit sê nie, maar hy is 'n legend. So, maar tog ons loopbane volg dieselfde storie en die liedjie gaan oor ieder en elke musikant verstaan die uitdagings van 'n loopbaan op die lang pad, lonely hours, sometimes it gets dark and you know the typical challenges of a musician's life. Dit is waar die song gaan. En Stefan zie ik dat ik op, die uitdaging, dat hij zo naar Nederland komt, of naar Europa, ja, dat is een avontuur. Maar ik heb het zelfs gezien, we zijn eerder nog in Litouwen geweest. Ja, ja. Maar dat versteed ik net in, versteed Fries in Litouwen. Maar daar leer je een heel soort van. Daar doe een heel soort ervaring op. En daar heb je later altijd profijt van. Het is ook heel dapper. Ja, dus een soort respect. En dat ik dus wat versteed van dwang ken. Ik herken mezelf daar wel een beetje in. Dat doe ik zo hard weer. Ja, dan graag. Tuurlijk. Onderhoren optreden in dit programma. En daar ben ik dan wel heel blij bij. Goed. Pieter, Stefan, live in Noorderwien. Julle wonder dalk, wat maak ek hier? Hoekom ry ek hier lang pad om? Vir 'n liedjie wat skyn in die oggenduur. 'n Lewe van die hand tot die mond. Is nie die meeste geld nie. En die nagte raak soms lank. Maar is iets bekend aan 'n vreemde plek en 'n ou gitaar se klank. So hoor my lied, hoor my lewe, want musiek is 'n taal van die mens. Kom ons deel ons stories en ons vreugde, want musiek is 'n taal van die hart. Die berge wag en die winde dans op hierdie se kosbare klank. En die lyne van die lang pad lê nog voor op die reis van 'n musikant. Je kennen mij, ik kom hier waar, ik kan alle paden beroepen. Van mijn versjes leep je ik al 30 jaar, ik ga mijn plek hier voelen. Vaak is net de meeste zin, en lange nachten gewaard. Maar een vertrouwd plak blijft altijd singulier bij het lood van een oude gitaar. Dus ja, mijn lied, mijn levenslied. Want muziek is een taal van de mens. We delen ons verhalen en ons nocht, want muziek is door elke grens. Wars in de velden, tweer in de wind, en de Rijn als een zilveren trant. Diepen paden lezen in het voor, de reis van een muzikant. Dus ja, mijn lied, mijn levenslied, want muziek is een taal van de mens. We delen uw verhalen en uw slocht, muziek je door elke grens. Wacht in de velden, tweer in de wind, en de Rijn als een zilveren trant. Diepen paden lezen in het voor, op de reis van een muzikant. Ja, die hele wereld zingt saam vanaand op die reis van een muzikant.
Uw eigen Pieter Wilkers, jawel, de Fries mij de Zuid-Afrikaanse Stefan Jansen op een paard. Een mooi verhaal, echt muzikaal wordt dat onbelangrijk. En ik ben blij dat ze in de Noorderwind studio in ieder geval live spelen wonen natuurlijk. Dat hield ik voor de man die je nice bezit. Hij is al eens vaker te gast geweest. Joert bij de hele band. Zullen we kijken, al even een noemer van hem jongen. En hij gaat straks toch meer noemers doen. Hier, Robbie Valentine. Mooi dat je er bent. Welkom. Ja, dankjewel. Fijn dat we mochten komen. Hoe gaat het met je? Vandaag een beetje minder, maar het gaat wel redelijk, ja. Aanleiding is eigenlijk de plaat die vorig jaar al uitkwam is. Embrace the Unknown. Ja, je zit nog steeds eigenlijk wel in de promo ervan, zou ik bijna willen zeggen. Maar wat voor plaat was het? Wat was het verhaal van deze plaat? Nou, het is best wel aan één raapsel van verschillende stijlen. Maar de eerste single ervan, dat gaat over mijn zichtverlies. Ik zie nu ongeveer zo'n 1,5%. En dat is de titeltrack van het album. Daar is ook een video van gekomen. En ja, het is niet echt een heel verhaal van het album. Het is een beetje... Ja, het gaat alle kanten op. Ja. Nou ja, goed, en je wilt dus wel het verhaal vertellen van jezelf. Dus eigenlijk een heel persoonlijk verhaal. Ja, in dat nummer wel, ja. Ja, zeker, ja. Als andere nummers niet hoor, ging ook van alles en nog wat. Het is al een tijdje gaande, hè, dat je steeds minder kon zien. Wat markeert er precies aan? Nou, 8 jaar geleden verloor ik het zicht rechts door een bacteriële infectie. En ik heb al een jaar of 12 last van glaucoom, dus je oogzenuwen afsterven. Ja. En 4 jaar terug had ik mijn linkeroog nog over die glaucoom had, 20%. En dat ging ineens heel sterk achteruit en heel snel. En dat is nou gedaald tot zo'n 1,5%. Ja, je ziet nog wat silhouetten, denk ik, hè? Wat licht en wat donker. Ja, het is contrast, rechtziek silhouetten, ja. Dan weet ik van je dat je heel veel zelf doet, zeker wat de muziek betreft. Hoe heb je dit aangepakt met dit album? Nou, ik heb nog allemaal oude banden qua opnemen. En ik ben altijd een digibeet geweest. In de vorm van dat ik echt niet met computers overweg kon. En qua opnemen betrof. Dus ik heb nog steeds een mengtafel waar je de knop aan kan voelen. En ja, dus eigenlijk voor bijna alles non-visueel opgenomen en gevoeld. Alleen dat duurt dan wel 10 keer zo lang dat het normaal duurt. Ja, maar wel te doen dus? Nog steeds wel, ja. Nou ja, muziek is je passie, is je leven. Ik bedoel, daar ben je ook al heel lang mee bezig. Is de beleving van de muziek anders geworden nu je minder ziet? Ja. Hoor je anders? Nou, in eerste instantie vond ik het toen net in die coronatijd, toen was het had ik net gerevalideerd in het Blindeninstituut. En toen hadden wij 2 optredens met de band. En dat kon even tussendoor. En toen werd het wel eens weer vlot gedaan. En toen vond ik er eigenlijk niet zoveel meer aan. Want het leukste van optreden vind ik de jongens van de band zien. En dan elkaar... het publiek ligt jou. Kijken en zo. Ja, bij mij is er 1 kermis van wazige flikkerlampjes. En dus ik moest flink aan de bak om te repeteren. Om alles non-visueel op de piano en op de gitaar te doen. Maar inmiddels heb ik een weg gevonden qua gevoel en qua vibe, dat ik dat meer ervaar. En ook wat je aan het begin vroeg van dat je het anders beleeft qua vocalen en spelen. Je gaat wat dieper in jezelf leven. En dat klinkt ook door in de muziek dan qua spelintentie, zou ik maar zeggen. Album schiet alle kanten op, zei je. Want ik vind het een prachtig album, een heel mooi afwisselend album. Dat hele schrijven, überhaupt, het idee van het componeren en het bij elkaar zetten uiteindelijk op zo'n plaat. Is dat heel veel veranderd of doe je eigenlijk nog steeds het op dezelfde manier? Ja, nu alleen mijn teksten typ ik nu in met spraak. Ja. Dan luister ik dat steeds af. En voor de rest is alles op gehoor inderdaad. Geen akkoordenschema's meer uitschrijven of koortjes uitschrijven die dan in te zingen vallen. Maar goed, het muziek maken blijft net zo intens en het geeft je nog steeds heel veel lol. Ja, eigenlijk veel meer. Want het is eigenlijk een van de weinige dingen die nog is overgebleven wat ik leuk vond, wat ik kan doen. Dus dat doe ik de hele dag door, in mijn hok opnemen. Wat zijn de plannen? Nou, we zijn met een tweede single bezig, Don't Give Up on a Miracle. En er is een hele leuke video van, waar wij als band eigenlijk heel klein beetje maar in figureren. Maar dat is het verhaal van een varkensboer die uitgroeit tot rockster, omdat hij niet gelukkig is in zijn leven als varkensboer. En dat is... Als de plannen in ons hoofd en dat allemaal uitpakt, dan wordt het een hele leuke, grappige video. En dat wordt begin juni wordt die uitgebracht. 7 juni spelen wij in P3 Purmerend, dan zeggen. En dan nemen we ook wat livebeelden voor de clip ook. Dus als mensen in de video willen komen, moeten ze dan komen. Bij deze. Maar jij gaat gewoon door dus?
Ja, nou ja, tot... Muziek maken, optreden, de hele mikmak. Ja, of ik moet niet weer iets om mijn harses krijgen. Nee, niet doen. Ja. We houden nu op, oké? Ja, dankjewel. Ja, en nu moet gewoon mooie muziek maken. Want dat kun je als de beste wat dat betreft. En ik ben blij dat je nog steeds actief bent als muzikant. Ja, ja, dankjewel. Ik ook, ja. Nou, daar had je het dus blijkbaar even moeilijk mee, maar still going strong dus. Nou, dat was het eerste wat ik deed toen ik een oogoperatie had en ik even helemaal niks meer zag. Ik ben meteen maar gaan opnemen, want anders word je helemaal zwaar depressief. Dus dat houdt me eigenlijk een beetje vrolijk muziek maken. Blijf spelen. Ja, dankjewel. Nooit meer stoppen. Zeker, je hoort net. Hij is live in de studio. Mij is een hele band. Daar ben ik heel blij mee. Nogmaals, het album is wel te streamen en oorscape is het maar. En hij gaat ook nog de nieuwe single in kwarten. Dus presenteren. Ik had toen Robbie Valentine live in Noorderwien. Yes, a girl, she is a boy, it's very complicated. Within a world, inside a void, depressed and captivated. Why? He is born to live a lie. Sometimes he wished that she could die. But she will never be denied. He is a girl, she's not a boy, she feels so liberated. She will unfurl, he made a choice, he must be terminated. And now it's time to say goodbye. No more living in a lie. But left his parents wondering why. One summer night she dropped the bomb. One summer night the fight was on and on. On the way to find her destination, leaving hell to get to Neverland. Stepping out of prison cell into the fires of hell. Just ain't right, this endless fight. Fell into a world of isolation. Never made it to the promised land. Never felt so all alone. You turned her heart to stone. Footsteps in sand, all the way to Shadowland. She's a girl, oh what a joy, so many years she's waited. But in the world she'd be a boy that's set aside and hated. And all her friends had said goodbye. Running out of tears to cry, cry, cry. And I was wondering why. One summer night it all went wrong. One summer night the fight goes on and on. On the way to find her destination, leaving hell to get to Neverland. Stepping out of prison cell into the fires of hell. Just ain't right, this endless fight. Fell into a world of isolation. Never made it to the promised land. Stepping there too all alone. It turned her heart to stone. Footsteps in the sand, all the way to Shadowland. One summer night it all went wrong. One summer night time goes on and on. On the way to find her destination, leaving hell to get to Neverland. Stepping out of prison cell into the fires of hell. Just ain't right, this endless fight. On the way to find her destination, leaving hell to get to Neverland. Stepping out of prison cell into the fires of hell. Just ain't right, this endless fight. Fell into a world of isolation. Never made it to the promised land. Never felt so all alone. It turned her heart to stone. Remember, my friend,
lost in Shadowland. Life is a lesson and the answers in the end. We all have a good time, or at least we will pretend. Life is a lesson some of us will never learn. Time and time again they will return. We came to earth to shine a light and teach the world how they can set things right. But all we learned to shine a knife into the fishbowl of this made-up life. We're at the college of the universe. Come and make that bubble burst. Remember, life is a lesson and the answer's in the end. We all have a good time, or at least we will pretend. Life is a lesson some of us will never learn. Time and time again they will return. Don't be sad. Don't be sad. No one gets out of here alive. Stay aboard. Life is short. Don't throw it all away for something that tears you down and pulls you back again, back again. Life is a lesson and the answer's in the end. We all have a good time, or at least we will pretend. Life is a lesson some of us will never learn. Time and time again they will return. Life is a lesson and the answer's in the end. We all have a good time, or at least we will pretend. Life is a lesson some of us will never learn. Time and time again they will return. Yeah. Time and time again they will return. Oh yeah. Time and time again they will return. When Donald Trump visited Europe, supposedly to honor the fallen dead, not just of America, but of the war, he basically pointed out to the landscape of dead bodies, dead soldiers, and said they were suckers and losers for giving their lives for their country and for their fellow men and women. So this is for Donald Trump, suckers and losers. It was a dark web of sedition, an orchestrated act of political violence, an angry mob wired and hardwired, blinded by social media platforms, a gathering storm of broken parts, an insurrection triggered by words and blood from their commander, their chosen one, a call to bear arms against an imaginary sea of trouble. It was the execution of a well-oiled hoax to take democracy hostage as the insurgents stormed our country's capital the afternoon of January 6th, 2021, armed with AK-47s, loaded with disinformation rage, shouting fire in their crowded theater as defense for their treason, their siege broadcast live via satellite across America in wild time as the world watched the riot, as Trump gleefully watched the rot. Beautiful people, he said, with love in the air. And he watched, and he watched. As the starving locusts descended, a purple testament of bleeding conspiracies, prophets of death, agents of destruction, smashing doors and windows, crushing bodies, proud boys waving the stars and bars, defiling the halls of Congress to make America great again,
living backwards into a dark future based on fraud, to undo the election results, to stop the count and steal the vote, a rebellion to invent favorable narratives for the dictator who would be king. Our nation's deadliest flower. Wat een koor. Fantastisch om ze hier weer eens even live in de studio te hebben. En al meer dan 30 jaar onderwijs. Dus zo'n man en zeker. Het zit er rest op. Dit is al van Noorderwien. Bedankt voor het Jim. Bedankt voor het harken in ieder geval. Na week ben we er weer. We kunnen nog één noemen van de man die op tour is op dit stuit. Oerkam is van Zuid-Afrika. Met Pieter Wilkens dus een fantastisch duet. Hier kreeg die in had. Maar solo maakt ik prachtige noemen. Zomaar eens even op Spotify. Na je single is correct uit. Dit is hem nog één keer. Live in Noorderwien. Stefan Jansen. Ik wonder of jij wonder of ons weet. Alles wat ons moet weet van hierdie weird planeet. Al die type mensen en alles wat ons doen. Sal ons onszelf met liefde versoen.
En ik zie nu mensen sukkel met vragen. Wat ons ongemakkelijk laat voelen. Misschien is ons net bang voor de antwoord. Want ons weet niet wat om daarmee te doen. En ik mis dit om te praten laten in je hand. Oor wie ons is en waar kom ons vandaan. Om een goeie mens te wees en waar en daarvan kom. En op je einde is ons gaaikies in die grond. En die groen gras groeit daarom. Ik zie nu mensen sukkel met vragen. Wat ons ongemakkelijk laat voelen. Misschien is ons net bang voor die antwoord. Want ons weet niet wat om daarmee te doen. En ik mis dit om te praten laten in je hand. Oor wie ons is en waar kom ons vandaan. Om een goeie mens te wees en waar en daarvan kom. En op je einde is ons gaaikies in die grond. En die groen gras groeit daarom. Soos 'n wildsbok wat smag, na water smag ek na die antwoorde, Heer. En soos 'n kind wat nog glo in Kersvader, weet ek daar's nog baie om te leer. En ek mis dit om te praat laat in die hand. Oor wie ons is en waar kom ons vandaan. Om 'n goeie mens te wees en wat dan daarvan kom. En op die einde is ons gaaikies in die grond. En die groen gras groeit daarom. I should have been a father like my father was for me. A driver and a roadie who fulfilled my every need. I should have been a husband, one you can depend upon. But I'm helpless like a baby. Now the clouds have blocked my sun. A burned down bridge, no way to return. Embrace this gift of lessons to learn. But tell me why is this happening to me? Why did my world disappear? I can't let go. No, I can't let go. But I must let go. Should have been an angel, but a demon haunts inside. Took away my dreams and wishes when he turned off the light. I should have been a rock star who would shine on every stage. But I'm like the water tiger who is locked inside a cage. They think I got it covered, but inside I go insane. Now
questions, 'cause one day I'm coming home. Why is this happening to me? Why did my world disappear? I can't let go. I can't let go. No, I can't let go. But I must let go. And embrace the unknown. Een vak hadden nooit leerd, zien van zeer verkeerd. Zeker is manager. Hij weer van niks geschikt, en toch had er het flikt. Zeker is manager. Turkje slaat het nooit sapot, maar nou vertelt er hoe de man. Viel met die begreep al. De beste stoelers wereldal. En bij vakker op een lullig ministerie of stadhuis. Op zijn eigen post, maar een lege kost. Zeker is manager. Een hele mooie baan en net meer te ontslaan. Zeker is manager. Vier van de praktijk, jou in een zongeling. Vergaat het mooi plezier. Regelt alles op papier. Hele dagen, hele zaken, net er geen verstand van had. Alles zendt op den direct je in een graaikultuur. Pakken was maar pakken kist. Als permanente keer maar is. Achter zijn bureau, op een zijn niveau. Zeker is manager. Vult er mooi gemak, de koersen van zijn vak. Zeker